Hey, hoi! Wat leuk dat je er bent. Alsjeblieft! Nou, die komt mooi van pas. Kom lekker binnen. Hoi. Taarten van Triater. Waar bakken we joet? Kist vertellen hoe het mooi acteren begonnen bist? Ik begon ooit in de musical Siske de Rat. En toen ben ik daarna naar de jeugdtheaterschool gegaan. En toen dacht ik, ja, dat smaakt gewoon naar meer. Volgens mij wil ik dit de rest van mijn leven doen. En toen ben ik naar de toneelacademie gegaan. En daar ben ik in 2019 afgestudeerd als acteur. Wat vies zo leuk aan acteren? Het feit dat je elke keer weer opnieuw met een ander verhaal in aanraking komt. Dus een verhaal wat niet jouw verhaal is. En dat je daar helemaal in moet stappen. In welke voorstelling van Triater hast u spelen? Ik heb in 2021 in de voorstelling Jongens gespeeld. En daar zijn we toen mee langs een flink aantal scholen gegaan in Friesland. Is er een verschil als het speelt in een schouwburg of in een klasse? Ja, daar zit wel verschil in. Als je een voorstelling in de klas speelt, dan speel je als acteur toch voor een publiek dat er niet per se zelf voor heeft gekozen om die voorstelling te zien. En dat maakt dat je misschien als acteur soms net iets harder moet werken om het publiek in zo'n klas mee te krijgen. En als dat lukt, ja, dat is heel mooi natuurlijk en heel erg leuk om te merken. Ja. Voor welke voorstelling bist nou aan het repeteren? Ik repeteer nu voor de voorstelling Loft en daarmee gaan we langs de middelbare scholen. Waar gaat deze voorstelling oer? De voorstelling Loft vertrekt eigenlijk vanuit de vraag: wat als je beste vriend niet meer op school verschijnt? Wat doe je dan? Voor waar bakst u de taart? Ik bak de taart voor Frederik. Frederik is theaterdocent op Pieter Jelles Inzicht, middelbare school. Waarom bakst hem voor Frederik? Ik bak de taart voor Frederik omdat zij al een aantal jaar vrij intensief samenwerkt met Triater. Ja, zij neemt bijvoorbeeld vaak leerlingen mee naar voorstellingen toe. Maar zij zet zich ook echt in voor het belang van theater op school en theater in de klas. En dat is heel fijn dat zij zich daar zo hard voor maakt. Ja. Hey. Hoi, ik ben Tim. Frederik. Hoi. Hey. Ik heb een taartje meegebracht. Ik ben heel benieuwd. Voor je, voor ons. 60 jaar theater. Waarom vind jij het zo belangrijk dat de leerlingen hier op school theaterles mogen krijgen? Ik vind het eigenlijk heel belangrijk dat leerlingen zichzelf ontwikkelen en vaardigheden ontwikkelen door middel van theater. Maar ik vind het ook echt een fantastisch kunstvak, omdat je namelijk alles in één hebt. En je hebt ontwerp van kostuums, je hebt ontwerpen van decors, je hebt het spel zelf, je hebt het licht, de vormgeving, de muziek. En leerlingen die niet leuk vinden om theater te spelen, die zet ik gewoon achter de lichttafel. En die gaan allerlei dingen met licht doen. Ja. Zal je een hapje nemen? Ja, ik vind hem zelf best goed gelukt. Ik vind het zo tof dat jullie gewoon ook openstaan voor VMBO-leerlingen. En het klinkt echt suf, maar de meeste voorstellingen zijn gewoon eigenlijk gemaakt voor HAVO-niveau, VWO-niveau. En veel minder voor VMBO-niveau, basiskader, GL. Dat is toch een echt andere tak van sport. En ik vind het echt heel tof dat we dat met elkaar echt ook aandacht voor hebben gehad. Ook om daar samen aan te werken met jullie. Om dat meer voor elkaar te krijgen. Ja. Je kunt met een schoolklas naar het theater toe. Ja. Maar je kunt het theater ook naar de schoolklas halen. Je kunt een voorstelling in de klas spelen. Nou weet je, als het gaat over kwetsbare thema's, zoals jongens bijvoorbeeld, of over pesten bijvoorbeeld, dat echt de jongeren ook echt aangaat, dan vind ik de waarde die zo'n voorstelling heeft in de klas, vind ik een groter effect hebben dan in de harmonie. En wat ik merk is dat de leerlingen het ook echt ongemakkelijk vinden en dat vind ik dan mooi, want dan gebeurt er dus wat. Hè, want dan komt het dichtbij. Als acteurs in de klas Als acteurs spelen. in de klas spelen. Het heeft gewoon, het komt veel meer binnen. Het is live. Ze kunnen niet ontsnappen. Ze kunnen niet iets anders gaan doen of gaan kletsen. Want je bent gewoon even in zo'n kleine bubbel met elkaar. En dan moet je gewoon eigenlijk gewoon aan meedoen. Ja. Waar wil jij op proosten? Nou, ik zou eigenlijk wel heel graag willen proosten op
nog meer van die mooie klassenvoorstellingen. Want ik denk dat dat echt hele mooie aanwinst is op de dingen waar we mee bezig zijn hier. Ja. Sluit ik me graag bij aan. Goed. Ja, nou, mooi. gaan we proosten. Gefeliciteerd, theater. Ja, dankjewel.